De Grenspaler Trail Running Tour heb ik georganiseerd in het kader van de Limburgse Beleef- en Beweegweek. Deelnemers kunnen een mooie route verwachten, een rustig tempo, leuke uitleg hier in deze mooie omgeving. Nadat we de eerste grenspaal hebben gehad, moeten we even naar boven klimmen. Dit is ook een heel mooi plekje in het bos. Het gaat om de leuke beleving en niet wie als eerste op een bepaald punt is. Somebody who is coming to a town or a city and they like to run and they like to experience things a little bit different, this is for them. Ik wil dat de mensen meenemen dat een running tour een hele leuke belevenis kan zijn, een hele leuke hardloopervaring. En dat in je eigen omgeving of in een andere omgeving een route heel bijzonder kan zijn zonder dat je het in de gaten hebt. Het is eigenlijk een hardloopbelevenis. Ja, deze run is goed te doen. Er zijn genoeg momenten om even te luisteren wat Roel te vertellen heeft over de omgeving en zo. So it was very interesting and very informative tours. And of course I got my run in as well and you get to meet people, which is always good. Het is echt chic om te zien wat hier in de omgeving allemaal te zien is en hoe het uitgelegd wordt. Ik bedoel, de running tour Maastricht is echt een aanrader om te doen.